het vrijdagmiddag. Wat zal het zien? Bijna 4 uur. Het zal wel zoiets. En je hebt de hoeskamer Nou, voor ja, zitten. echt. Is het remissierig? Ja, ekken. Echt waar? Ja. Hey, proficiat man. Ja, dankjewel. Wie al bent je geboren? 14. 14. Dat is best wel ja, groot van die leeftijd, of niet? Valt allemaal mee. Ben je een groot tras in de pap? En dat besteeg. Ja. Hey, proficiat met in de zoen. Ja, dank je. Ja. En wat had ze gevraagd? Ja, ik had niet echt wat gevraagd, maar ik ben voor een bekkenset aan het sparen. Dus, Een bekkenset. ja, Heb je problemen met je bekken dan? Nee. Ja, drumstel. een drumstel. Slechte grap, hè? Ja, joh. Hele slechte grap. Als je om je eigen grap kan lachen, is het een goede grap. Dat Ja? Ja, Oké. dat heeft mijn leraar vandaag gezegd. Dus. Ook nog eens. Dus en Ja. we komen op jouw verjaardag komen we Ja, met een cameraploeg langs. ja, Ik maak een foute grap. ja. En blijkt jouw leraar dat ook nog eens in zekere Ja. zin gezegd hebben. Als je kunt lachen om je echte grap, dan is hij Ja. geslaagd. Ja, Oké. dat is eigenlijk wel. Als je niet lacht om je eigen grappen, dan zijn ze dan wel grappig. Ja, maar ik ken ook mensen die lachen altijd om hun eigen grappen. En dan vaak ook nog iets te hard. Wat zegt jouw leraar daarvan? Dat het hele goede grappen zijn. Echt waar? Wat kun jij liegen, man? Oh, maar dit was een voorbeeld. Ja. Jij maakt een grapje en je lacht er vervolgens. Ja, Oké. Al zo werkt dat. dus ik ben wel grappig. Ja, Heel grapjas. ja, ja. Hey, maar je spreekt geen dialect. Ik spreek wel dialect, alleen spreek ik altijd Nederlands. Oh, hoe komt dat? Omdat ik op school altijd Nederlands moest praten in plaats van dialect. Het gaat wel een beetje ten koste van het dialect hier in En Grubben. een Rotterdamse moeder. Ja, dat ook. Oh, oké. Is ze dat? Ja. Hallo, Rotterdamse moeder. Hallo. Kom er even bij. Ja. Hallo, Rotterdamse moeder. Hi, Isaura. Maar, hoe? Isaura. Isaura. Mag ik ook Izzy zeggen? Mag ik ook gewoon Rotterdamse moeder blijven Ja, zeggen? of prinsesje. Ja, mag ja. Of? Prinsesje. Oh, jij bent het prinsesje in de... Zeker. Echt waar? Ja, ja. Ja, je zegt dat vol overtuiging, maar... Ja, wij zijn de Ja. enige twee die verder hier wonen, dus... Niks te zeggen. Maar waar is dat... is dat zelf... Je bent een zelfbenoemde prinses. Ja, zeker. Maar jullie hebben het wel gezellig met z'n drieën. Altijd. Maar, Ja? Ja, lekker metal muziek. Altijd. Ja, metalmuziek, want Ja. ja, is dat metal? Ja, Ja. Stilbert. Sorry, maar dat gaat even aan mijn deur voorbij. Is dat Ja. heel erg als ik daar nooit van gehoord heb? Ja. Oké. Iedereen moet Stilbert luisteren. Maar het is, ja, het is wel een beetje een Hij is gewoon een keigoeie drummer ook. Ja. een creepy, ja, het is wel een beetje een creepy titel, hè? Stilbert, dat betekent toch doodgeboren? Ja, maar het is dan ook weer een coole band, dus dat wordt dan weer gecompenseerd. En door de naam is dat dan een goede band. En hij mag 2 december met deze band meedrummen. Ja, ook nog. In Tilburg. Is het een Nederlandse band? Duits. Duitse band? Jawohl. Ja, eine deutsche Schallplatte! Hè? Ja. Ja, de overbuurvrouw kunnen we ook filmen. Ja. Dus ja. Nou, nu doet ze alsof ze iets heel anders gaat doen. Hallo! Even overbuurvrouw. Het is wel een leuke overbuurvrouw verder. Ja. Hey, maar Het ik is een wist... ganse leuke strot trouwens. Ja? Ja. Wat maakt deze stroot leuk? Behalve dat het een sluiproute is altijd voor mensen die van het veer afkomen. Mij. Het is gewoon een gezellige strot. Het is gewoon een Ja? leuke straat, gezellig. Zo ook als wij boven op onze slaapkamer staan. Mooi uitzicht over de Maas. Het is gewoon leuk. En dan mijn mooie muziek wat ik uit mijn drumstel kan halen. Nou ja, je zei van ik ben een bekkenset aan het sparen voor mijn drumstel. Ja, Oké, dus ik dacht van je hebt dat drumstel nog niet bij elkaar, maar je kunt Ja. er wel al op drummen. ja. Waar staat dat ding? Op mijn kamer. Maar het is natuurlijk heel ingewikkeld om daar naartoe te gaan, of niet? Ja. Om jou... Nou ja, kijk. Jij mag dus met Stilbert mag jij binnenkort in Tilburg gaan drummen. Is dat tijdens een optreden? Ja. Hoe krijg je dat voor elkaar? De metalconcertjes gaan en dan die band vinden. Want ik ben op zich best goed bevriend met de bassist daarvan. Dus. Oké, dat is ook een Duitser. Ja, Oké, hoe heet die? Dominique. Dominique. Dominique Poempa Konig.
Pardon? Ja. Ja. Heet hij echt zo? Ja. Of is dat een artiestennaam? Nee. Poempa Konig? Dominique Poempa Koning. Oké. Iedereen noemt hem gewoon Poempa. Poempa? Ja. Ja, niet te verwarren met Boomba natuurlijk. Nee. Nee. Die ken je nog denk ik wel hè, een grijs verleden. Ja. Ergens ver weg. Ja. Hé, maar je gaat dan naar metalconcertjes. Ja. Dan, maar hoe raak je dan bevriend met die bassist? Gaat het via social media of zo? Ja, ook wel een beetje, omdat ja, je woont natuurlijk wel ver weg van elkaar. Maar ook als je uiteindelijk vaak daar komt en je kent ze en je kent ze, probeert toch met ze te praten en zo. En dan ja, uiteindelijk raak je een beetje bevriend. Oké, en je bent 14? Ja. Hoe lang ga je al naar metalconcerten dan? Vanaf zijn 11e. Ja. Hij is tegen me aangestoken zeker. Ja, Pap. ik denk weet je wel een beetje. Allebei. Maar hij heeft compleet zijn eigen vrije keuze Ja. in muziek. Dat moet hij helemaal allemaal zelf weten. Maar Wij hebben ook maar een paar bands die bij elkaar overeenkomen. Qua Dat- smaak? Qua, ja, we luisteren wel hetzelfde, maar soms luistert mama wat anders en pap luistert dan ook wat anders en ik luister dan ook wat anders. Oké. Want ik luister dingen waar ik dus niks aan vind en hun luistert dingen waar ik niks aan vind. Het is heel breed, hè? Ja. Metal. Ja, Het ja, is heel eigenlijk, breed. ja, jullie zijn eigenlijk een soort van metal familie Ja, dan. Ja. absoluut. Ja. Kijk maar, mijn autobekleding. Oh, gezellig! Ja, nee, echt. Wat een knusse auto heb jij. Ja. Ja. Het wordt wel iets minder prinsesserig ineens. Ja. Of ben je de Princess of Darkness? Precies, ja. De evil bitch prinses from hell. Oh! En nu even dimmen. Kijk ook kinderen naar dit Oh programma. ja, hè. sorry. We zouden, natuurlijk, als jij zo meteen met Stilbeurt mee gaat drummen, dan zien heel veel mensen dat. En dat gaat misschien wel viral via weet ik veel wat of zo. Maar zou je misschien speciaal voor ons nog even een stukje kunnen drummen? Nee. Ja, ja, rammel men stuk. Allemaal. Ja. pap zit rammel maar een stuk. Ja. Jij gaat naar je kamer, wij gaan even mee en je doet een roffel en je wordt vervolgens wereldberoemd. En vervolgens krijgen wij alle exclusieve interviews. Ah. Ja, dat kan. Deal or no? Ja, kom. Kom. We gaan kijken. Maar ik weet niet hoe het zit met de microfoon en zo, omdat het best luidruchtig is. Dus ik weet niet. Doen we audio nabewerking, Joost Mees, dan weet je alvast dat eraan zit te komen. Dat op zijn kamer word ik liever niet vertellen. Maar, Hoe er staat. ja, je spaart wat weer wereld. Zo. Oh, maar dat is niet zomaar even een drumkit. Wat doe je nou? Nee, maar ik bedoel, waarom doe je... Oordopjes hebben. Oké, tegen de gehoorbeschadiging. Liever niet op televisie. En gehoorbeschadiging. En omdat, ja, ik ben ook nog aan het oefenen, maar ook zonder muziek. Alleen zonder muziek vind ik nog een beetje lastig. Dus ik moet nu al veel liedjes zoeken en dan kan ik gaan rammelen. Wat zet je nu op? Stilbeurt? Ja. Oké. En wel Stilbeurt natuurlijk wel, waarvan dat ik net de band aan het promoten ben, moet ik dan ook wel eens kunnen spelen. Nou, ik ben benieuwd. Ja, het heeft wel een klein beetje een introotje als je dat van skippen of zo. Ja, die horen wij toch niet, die intro. Oh, je moet hem nog aanzetten? Ja. Maar ik denk altijd een paar keer af voordat hij echt begint. Oké, niet te lang wachten, anders zit onze tijd erop. Want Ja. wij knippen nooit in onze opnames. Moeten wij ook zorgen voor gehoorbescherming, ja? Al doen we maar toe. Ja, Oké. dat zou ik wel aanraden. Ja? Ja, hij is nu bezig met drummen, maar dat de stukjes doe ik nu nog niet drummen. Dus
Zal de rest van de stroot het ook zo gezellig vinden? Nee? Nee.